dat Grunners, het mocht een ontwikkeling deur. En zo komt er ook nieuwe talenten weer aan het licht. Een van die nieuwe talenten die staat hier achter mij op het podium. Hij komt van Knol. Hij heet Daniel Wolgen. Hij schreef gedichten. Hij is in dagelijks leven vaak in de gehandicaptenzorg. Hij is ook zanger bij een rockband. En hij heeft een bundel al uitgegeven, namelijk de poëziebaudel van Wolgen. Nou droogde een gedicht voor wat in zijn volgende bouw gaat komen. Wanneer dat het uitkomt, dat weet ik nog nooit precies, maar ik kom er zeer zeker aan. Titel van het gedicht: Rusteloze ziel. Hier is Daniel Wolgen. Mooi, ik ben Daniel. Dit is mijn gedicht, Rusteloze ziel. Ik ben een rusteloze ziel, last van rusteloze nachten. Tot de zon weer begint te schijnen, trekt de nacht aan mijn gedachten. Duizend levens heb ik leefd, ben uit elke dood weer opstaan. Omdat roen en nijd is leeft, wil ik in deze lijf opgaan. Du bist mijn poedie, ik het beest. Du timpst mijn nijd, maar las mijn hart zijn. Du bist als opium voor de geest. Nemst de pine weg in deze sneltrein. Het leven duurt maar één, al duurt voor sommigen veel te lang. Ik wil die mijn lijfde geven, ook al ga ik een lijfde mank. Spreek tot zijn hart. Godverdamme kut en godverdamme kloot. Als ik weer op mijn bek ga, schuld met schoonte overgoten. Ik heb een dood in mijn vlees, maar op mijn nederig en sterk tegelijk. Kijk op naar de lijfde in ogen. Ik heb mij vol, dat ben ik riek. En als de nacht mij soms bij de strudden gript, pak stoe mij vast en fluster, ik ben biddy. Dan valt zijn warmte in haar en ziel, lusten naar die haarslag, die komt tot mij. Spreekt, als ik mijn hoofd op die borst leg, u de lucht de woorden vang, ik hoor van die. Dankjewel. Daniel Wolgen, gewoon nog veel meer van horen. Als we toch aan het dichten ben, dan is het bruggetje zo mokt. Links van mij, fijnste bisfieke, Fieke Gosselaar, de Noost, acteur Roger Goudsmit. Welkom, beiden. We hebben zeg maar de barrel opgeknipt in 3 blokken. We hebben het er net even gehad over de muziek, de jeugd, de toekomst van de Grunnige Tol. We gaan het nou hebben over het Grunners in de gedichten, in het theatervak, waar jullie allebei in zitten. Ja. Fieke, om even te beginnen bij die. Is dat goud, Roger? Ja. Ja, begin met die verhalen, hè? Ja. Ja, dat lijkt me ook. Wel best. Hartstikke goud. Zeg, Fieke, we kennen je natuurlijk van de gedichten. Du schrijft ook romans. Waar ik benijd naar ben, du schrijft romans in het Nederlands. Ja. En du schrijft die keurig verholen, zeg maar, in het Grunners. Waarom dat verschil? Ja, ik denk dat dat wel simpel is, omdat zo'n roman, dat is zo 60.000 woorden. En om dat helemaal in het Grunners te doen, ja, dat vind ik ook. Het is al heel wat om een roman allemaal in handen te puzzelen. Het wordt te stoer. Ja, dat denk ik wel. Zo Ja? goud beheers ik het Grunners denk ik ook weer nooit. Waarom dus en die keurig verholen wel in het Grunners? Omdat het zich ook goud lijnt voor te verholen, voor columns en voor gedichten. En ik vind juist van het Grunners vind ik ook mooi om ermee op te treden, om het vuur te drongen, om te laten huren. En dat kiest ook veel beter dan met te verholen of met gedichten. En wat bereikt hij met die keurig verholtjes, met het Grunners? Waarom staat het precies in het Grunners dus en in het Nederlands was het in het Nederlands nooit zoals bereiken? Waar zit hem dat? Wat maakt dat ze zegt van ja, maar dat wil ik juist in de Grunners, want dan ken ik net even een verduiding neer. Ja, ik ben natuurlijk net gestart met de columns bij RTV Noord. Ja. Daar heb ik 8 jaar door. En ik miste gewoon het schrijven in het Grunners. Het is dus, ja. Waarom miste ik dat? Dat zal natuurlijk de volgende vraag wezen. Ja, precies. Ja. Waarom miste je er eigenlijk? Ja, waarom mis ik dat? Ja. Dat is, het is gewoon leuk om ook in andere tol noord te denken. En het Grunners, ja, het lijnt zich gewoon goud. Ze zit ook in een andere mindset als in het Grunnings schrift, als in het Nederlands. Mindset is mijn meest geringe woord trouwens nou. Maar,
Mindset. Ja. Mindset, ja. Ja, Mindset. Maar zit er in die veel als Groningen geschreven als in het Nederlands? Ik ken wel zo. Ik heb nou net een aantal Grunnige kindergedichten geschreven. Ja. En dat baseer ik ook wel een beetje op mijn dochter Stien natuurlijk. Wat ik ook wel in mijn columns deed. En dan sommige dingen wat zij zegt, dan vertol ik dat in het Gronings, want zij proeft toch wel Nederlands. En dan soms dan komt het nooit over wat zij in het Nederlands zegt als ik het vertol naar het Gronings. Dus dan denk ik, nee, dat wordt een ander idee. Is dat krachtiger? Gronings, ja, het is wel krachtiger, denk ik, als in het Nederlands. Hoe geldt dat voor die in theater? We kennen die, mensen kennen die onder andere van het laatste spotje was nou met de televisie best van de postcode loter, maar dus die tekst heel keurt. Ja, wow. Wow. Ja. Als die vrouw, Dat is gewoon Gronings, hoor. Ja, dat is ook Gronings. als die vrouw voorbij loopt met een koffietje, zeg maar. Ja, Maar, ik denk wel maar wow. ja, precies. Eddie Swienholz, dat is denk ik de mooiste mensen in Bovenbotter. Lang geleden, hè? Lang geleden. Geldt het voor die ook? Dat is toen, als het in het Gronings proos, dat is een andere dimensie, een andere mindset krijgt. Zeker, zeker. Dit gelieken appel. Ja, mijn Gronings is nou al gehouden, maar ik probeer het. Ik school me, maar ik school me ook weer nooit. Ja. Dit gelijk een appel op die gevuil, hè? Dat Gronings. Althans voor mij. Meteen. Wat is dat voor geval? Ja, dat is verbonden met de Groningse Klaai, waar ik vandaan kom, Udelsiel. Dat is de omgeving en al. En dat is een heel direct geval. Is dat ook jeugdsentiment? Zeker. Er komt uit een Molukse Indische familie, maar met allerlei verschillende invloeden. Ja. Ook Grunnige tol doorin. Mijn oma, die sprak altijd Gronings met mij. Want die komt uit Indonesië, dus ik heb van haar Gronings geleerd. Logisch. Logisch. Dat was in Indonesië al zo. Nee, maar... Maar hoe klonk dat nooit aan? Hoe klonk dat Gronings van die oma dan? Van mijn oma Gronings, zo ja ongeveer. Dat klinkt ongeveer zo, ja? Dat is geen probleem, ja? Nee. Prachtig. Gelul. Nee, maar... Nee, kijk, mijn familie die heeft allemaal werkt in fabrieken door zo, hè? In NKF en AXO en zo. En die komen terug met een beetje accent en soms met Groningse woorden en zo. En zo heb ik een beetje leerd, dus ja... En eigenlijk, we spraken nooit Gronings. Dus, dat niet, maar op de voetbalveld wel. Weet je wel, zo een beetje met mijn vrienden en zo. Ja. Dat wel. Is dat nog zo? Is er nog een vaste club, mensen die steenkomst, dat is van ja, door Proten begonnen steek me Ja, mijn schoonfamilie en mijn ex-schoonfamilie. Ja. En dan word ik wel. Ja, vind ik leuk. Ja. Ja? Ja. Is dat het? Is dat leuk? Nou, het is echt een ander voor mij is verhaal? het een ontdekkingstocht. Ik vind gewoon, je ontdekt gewoon wat je bent. Dat vind ik zo leuk aan het Gronings. Ja. Het is een deel van jou. En dat vind ik leuk. Dat vind ik echt mooi. Het doet meteen ook een appel op jouw zijn. Daar kan ik niet omheen. Dan ga ik ineens in het Nederlands praten. Ja. Dus als stoer wordt Ja, stoer wordt, zeg over Nederlands. Precies. Maar geldt dat voor die ook, Jan? Herken je dit? Wat was je zeggen? Nee. Ik denk dat ik alles in het Gronings kan zeggen. Ja? Dat denk ik, ja. Maar als het saai wordt, dan wordt Nederlands, zeg maar. Doe eens 30 jaar in Naden woont. Ja. Is toen het Gronings mist? Nee, ik kwam voor genoeg hier. Dus, nee. Ik heb al lang in het Westen gewoond. Ik heb bij mezelf voorgesproken, ik ga mijn accent ook nooit overleren. Mooi. Dus ik denk zo van als mensen niet, wel met een Brabants accent in het Westen kunnen functioneren, worden nooit met een Gronings accent. Ja. Doe jij Dat dat is net wel? zoals Johan Remkes, vind ik dat een prachtig voorbeeld van hoe in de landelijke politiek terechtkomt met een Gronings accent. Ja. Dus een prachtig voorbeeld. Geldt het voor die ook, Roger? Is die accent ook nooit verlogend? Of is het wel probeerd om Ik gebruik het woord ken gebruik. Bijvoorbeeld met trainersacteren bijvoorbeeld gebruik ik het ook wel eens. Ja, dat vind ik leuk. En dan moet je me een beetje plotsen. in wat voor rol komt het in de boom? Is dat in een rol met de kracht in Dat kan van alles wezen. Een asielzuiker of zo in het Gronings. Dat ken zo. Ja? Ja, Dus? Ja, dus ja. Nee, gewoon een of andere tokkie in het Gronings of zo. Ja. Kijk, nou, dat speel ik dan. Een beetje accent zo, weet je wel. Maar nooit echt in het Gronings, maar een beetje accent zo. Ja. Met rollenspel bijvoorbeeld. Maar ook in het theater bijvoorbeeld met Peert heb ik in het Gronings gespeeld. Ja. En dat was wel een mooi avontuur. Met Marleen ook. Een mooi stuk gespeeld. Hoe ze nu Schieravontuur, ja. Fieke, er soms geen zin om die kind ook Gronings te leren? Nou, ik denk dat het wel een beetje
van zelf gehad. Of tenminste, ja, ik ben nooit van Hoezoet Grunigstoel. Nee. En mijn vriend is ook nooit Grunigstoelig. Dus voor mij valt het dan ook nooit... dan valt het zo gekunsteld als Ja, ik zo. 10 uur wijn en in het Grunigsproor. Ja, dat is wel makkelijk. Maar ik denk, ik heb het zelf ziedelings metgekregen. Ik ben zelf dus nooit van Hoezoet, maar ik ben opgegroeid in het dorp. En ik ben nou net verhuisd naar Eirum. En door ook wel Grunigsproor. Dus ik denk dat zij het ook wel wat zijdelings zo wat metkreeg. En ook omdat ik Toch toch... die paar moe gaan steken elkaar? Nee, mijn moeder is ook geen Grunig. Nee. Oké. Dus, het is een wonder dat ik Grunig ken. Wanneer bist u Grunners Ook op voetbal, hè? Ook voor op mij ook. voetbal. Voor mij ook is het een beetje een wonder dat ik een beetje Grunners kan proeven. Want ik hoorde ook les, hoor ik ook wel soms dus mensen van ja, en over dat van, nou ja, als ze op Noord gaan, goud Grunners krijgen, dan kunnen ze beter naar down of zo. Dat doe je het ook wel eens. Of, Ja. maar ja, dan denk ik, ja, dan is er helemaal een wonder als het nog... dan proeft over dan zeg je helemaal gewoon naar in de Ja, want dat is natuurlijk ook wat er gaat gebeuren. Wat Rick net ook zei. Als we bijvoorbeeld de vliegen of... Nee, wat Rick net zei, dat je net zo... Oh, Rick. Ja, Rick, ja, dat je voor zat. Zo van als we elkaar de vliegen af gaan vangen... omdat we iets nooit goud zeggen in het Grunners... en dat het nooit goud is volgens de purist... maar we bewaarden het wel. En we duwen door de Daar moet je naai. nooit voor schoon. Dan gaat het over iets. Dan proeft Nee, het maar gewoon dan niet. denk ik, het mag ook nooit zo bang verwezen dat het weggooit of zo. Ik denk dat het Nee, toch... ben- denk ik. Want zoals Doe zei toch ook al 30 jaar geleden zeiden we dit en dit ook al. Zei ze toen ook van. Dus ik denk, en nog steeds bestaat het wel, en tol verandert. Dat is ook wat tol weer levendig maakt. En misschien klinkt het wel steeds meer wat Nederlandse woorden tussendoor. En mensen kunnen ook aan mij horen dat je echt zo van oer-Grunners bent, dat ik nooit van hoe mijn wegen dat brood of zo. Maar doe ze eerst van wie hem nooit de banen te weten? Nee, en ik denk wel dat het steeds... misschien wordt het wel steeds wat meer Nederlands, maar dat kan. Omdat toch jongen wat minder Grunningse woorden misschien toch opvangen, omdat er wat steeds minder Grunners brood wordt. Ja. Maar ik denk wel dat het steeds wel weer op een bepaalde manier ook wel weer deurgooit. Want zoals Rotje zegt, er best ook wel eens toe best, waar je opgeleid bent. En Ja. dan hoort die tool hoort er ook bij. Ja. Dus... Als toen die Ja. verhaaltjes schrift, hè? Die bundels, de grunnige bundels, heeft ze uitgeeft. Les hij controleren op tol of nee? Ja, want mijn spelling is nooit heel erg goud. Nee, Esther al even van zegt van ja, ik word zeker dat het ten goud komt. Ja, Jan Glaas kijkt het nog. En dan komt het goud. Maar de Dat volksstreep. kent wel. Ja, Jan kent het wel. Ja. Ja. ja, ja. Maar de volksstreep nog nee. Ja. Ja? Ja. Ja, dat is gewoon zo. Daarom was ik ook blij dat ik radiocolumns deed. En, Nee, maar als proos dan is het wat makkelijker inderdaad. Ja. Schrijven is ook, vind ik zelf ook hoor. Ik vind Grunners schrijven verschrikkelijk stoer. Ik vind het ook stoer om Grunners te lezen. Als ik het papier heb. Ik En ken dan, wel Grunners geschreven hoor. Ja, ik ken het ook naar echt goud lezen. Voor mij is dat een beetje fonetisch, zeg maar. Ja. Ik moet er echt op studeren. Ja, ik moet er echt op zitten. maar als het zo uit jezelf komt en dan sta je straks op een podium. Nou, dan- dat kijk me wel verstommen ook nog, zeg maar. Ja, een acteur moet zich een beetje inleven en een beetje kunnen verplaatsen in allerlei tollen eigenlijk. Hè? Ook in het Grunnings. Ja. En dus ook wel een beetje in alles een beetje. Dus zo heb ik het eigenlijk ook een beetje geleerd. Als we het hebben over de Grunnige tol hè, en dan op een manier brengen, dat is dat als voor een vuilst. Jan, mag ik die vragen? Om een veurdroog te houden hier. Ja? Ja, over de Grunnige tol met een mooie kwinkslag. Ik zeg verder helemaal niks. Nou, ik zal even meer gevaarlustige gedichten uit kop verdrogen. Het is de lucht. Onder uw douchen. Riolering is kapot. Nou, den host volop te zoezen. Stinken, dokter. God, oh God. En mijn tuintje naar de kloten. Beens liggen al onder het sliek. Straks komt mij de stront nog hoger als een torentje. Van Spiek. Wat mocht het doet? Wat mocht het doet? Situatie is nooit best. Derry zit tot boven de room. En het nog nooit zo donker geweest.